Het project Kansen en Kernen in Veenwouden zit al aardig op. Op dit tijd ben ze druk dwaande met een van die onderdelen van het project. Toen beginnen ze met het plaatsen van een nieuwe brugge, of de pijlers dan. We hebben uiteindelijk de brugge opbouwen en dat wordt een nieuwe verbinding over de vierwer hier achter ons die de afgelopen periode gebouwd is. Dus altijd qua maatvoering zijn we een uitdaging natuurlijk. Hij moet in één keer op het goede plak zijn, maar dus dat is nog wel even een uitdaging dan. Maar daar heb ik alle vertrouwen in dat dat goed komt. Er komt bij het project nogal wat werk om de hoeken. En daarom ben ze nog net klaar. Afgelopen jaar ben we bij het transferium gereed maken. Toen ben we hier op 4 januari begonnen met de oude Roemwij op te roemen. Nou, de laatste periode hebben ze hier de vier verbouwd en nu kunnen we waarbij we de oude tunnel oproemen hadden. Dus zo zijn de verbindingen verdwenen en zo creëren we hier weer een nieuwe verbinding. En op dat moment is dit is nou de huidige stand van zaken even. En de komende periode gaan we verder met de onlist van het park. Zo hoop je rond de bouwvak al het civiele werk klaar te hebben. In het najaar zal dan het greenwerk aanmaken worden. Naast alle werkzaamheden in het park wordt het station ook nog wat aanpast. Er komt weer invulling in het stationsgebouw, de verbinding, een dagbesteding met horeca, die zal daar weer in plak nemen. Nou, momenteel ben ik in het stationsgebouw druk bezig om dat ook al klaar te maken, te verbouwen en aan te passen. Zodat de verbinding daaraan in start te kennen. Nou, we koers een beetje op mei, juni, dat we dat ook een beetje gereed hebben. De reacties vanuit het dorp zijn tegen positief. Ook de projectleider is wies maar de voortgang van de werkzaamheden. Hier is benijd naar het eindresultaat. Ja, nou ja, we werken vanuit een ontwerp naar een eindresultaat. En zo langzamerhand show je de puzzelstukjes uit wat op zijn plak vallen en show je het ontwerp ontstaan. En dat is het mooie uiteindelijk.